Ja, lieve vrienden, we zijn weer thuis. Hé, gelijk boodschapjes gedaan. Ja, nou, ja. Gelijk boodschapjes gedaan, ja, en ook wat lekkers. Ik ga gelijk straks eentje opeten. Moeten jullie ook gaan doen. Waarom? Dood eenvoudige reden. De Rabobank is van het World Economisch Forum, oftewel afkorting WEF, Willem Eduard Ferdinand. Ja, daar is het van. En daar wil je niet mee te maken hebben. Zo, lieve vrienden, en welkom bij een gloednieuwe vlog en een hele goedemorgen nog. En ja, geniet van alles met wat jullie doen, hè. Ja, want het is weer prachtig mooi weer en daar geniet ik in ieder geval wel van. Maar nogmaals, welkom bij een gloednieuwe vlog van Corina en de Beestenbol. Ga nou even weg. Dankjewel, dan kan ik tenminste de boel zien. Het is vandaag woensdag 10 april en we leven om 11 uur 51. Net wat ik zeg, het is prachtig mooi weer. Wel bewolking erbij, maar onschuldige wolkjes. Ja, en ik ga even met de meisjes uit, want ik moet om 1 uur in de andere kant van de wijk, aan de andere kant van de stad zijn. Ik wou zeggen aan de andere kant van de wijk, maar nee. Dat is dichtbij. Ja, ik moet naar de andere kant van de stad, naar een andere wijk. Ja. Dus ja, dat dus. En ja, ik heb mijn olifantjes weer in. Dat past weer bij mijn bloemetjes en rokjes. Er zit ook groen en geel en weet ik veel. Er zit allerlei kleurtjes van de regenboog in. Heel licht roze en geel en blauw. Ja, het is niet blauw en het is niet lila. Het zit er net tussenin. En een beetje donkerder roze, een beetje meer naar de oranje kleur. Ja, en dan de achtergrond iets zwart. Dus daarom ook een zwart truitje onder mijn shirtje. Dus, maar dat komt allemaal wel goed. Ik heb gewoon volgende moed. Dus ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet gewoon van alles. En geniet ook met ons een beetje mee. Ja, gewoon. Jullie weten waar je naartoe moet, naar de regiobank. Nou, dat is dezelfde route dan de vorige keer, dus die route. Ik doe jullie er niet in. Jullie gaan wel mee, maar ik doe jullie er niet in. Nee. Als ik wat leuk zie, zoals zwaan of weet ik veel wat, dan stop ik even en dan kijk ik hem altijd op de film gooien. En dus, maar ik ga dan mijn meisjes lekker even uitlaten en ik doe mijn winterjas nog aan, want het is maar 11 graden. Nou, dat vind ik nog steeds niet warm genoeg om van jas te veranderen, nee. Net zoals vorige week. Had ik het ook gedaan, maar ik vernikkelde. Maar dat doe ik maar niet. Nee. Maar oké, lieve vrienden, geniet gewoon en tot later. Doei, doei, doei. Ja, lieve vrienden, we zijn weer thuis. Hé, gelijk boodschapjes gedaan. Ja, nou, ja. Gelijk boodschapjes gedaan, ja, en ook wat lekkers. Ik ga er gelijk straks eentje opeten. En vanavond later weer. Ja, echt. Ik heb het wel verdiend voor vandaag, want ik ben echt back en back af. Kanonnen. Ja, ik ga even zo zitten. Ja, want ik moet dat nog doen. Kapucijnenschotel. Bij de zomer niet meer te krijgen. Kant-en-klare potten met kapucijnenschotel. Kennen jullie het je nog herinneren waar alles erop en eraan zit? Zoals paprika, weet ik veel, kruiden, alles zit al door elkaar. Dat is, je hoeft het enkel op te warmen en desnoods als je wil rijst erbij doen. Gaat het dus bij de zomer niet lukken om dat te kopen, zo'n pot. Want die hebben het al heel lang al uit het assortiment. Dus ik ga andere week even kijken
voor inhielden haalde bij de DK-markt. Moet ik ook weer naar de andere wijk. Ik wilde toch eens weten of die het nog hebben. Want de vrouw Marheer heeft het niet. Misschien heeft Albert Heijn het wel, maar ik ga bij de Albert Heijn geen boodschappen doen. Nu niet, dan niet, nooit niet meer. Nee, ik heb het gedaan. Toen met mijn kwaaie kop. Omdat ik bijna bij de vomer uit werd gezet. Omdat ik aan het filmen was wat niet mocht van die vent. Maar ja, die vent die is ook kerewietig in mijn ogen. Maar ja, wie ben ik? We gaan de boodschappen even pakken. Ga eens even naar de kant, schat. Oh, ho, ho. Nou ja, wat ik zei. En dat mag morgen niet, want Danielle heeft het aan de suiker, dus dat mag niet. En dit mag ze ook niet. Nee, dat gaat mooi daarin. Hier was niet dicht. Nou wel. Een nieuwe zak zatten. Twee pakjes voor de meisjes. Oh ja, dat ga ik ook nog. Nou ja, ik ben dus bij de regiobank geweest. Helemaal blij. En ik had heel veel informatie. Ik liep om. Ik denk, oh mijn god. En wat we morgen dan wel gaan eten? Een pokeball. Ja, daar heb ik de spullen voor in huis gehad. Plus ik had ook nog staan, dus ja. Kaarsie, kaarsie, groen en rood. Twee zakken van witte brood. En één zak krentenbolletjes. Lekker, lekker, lekker met kaarsie. Ga daar even. Mijn poezekin. Dat gaat hier weer bij in. Hoppata. Die staat zo van haar. Wat staat je snel voor haar? Ook voor mijn poezekind. Ja. Komt helemaal goud. Nou, rijst heb ik nog genoeg in huis. Dus ik heb tomaatjes gehaald. Ik heb kipfilet gehaald. Dat moet ik wel hebben. Dus, zet daar even neer. Ik had voor vanavond dit in huis gehaald. Maar... ik had nog eten van gisteravond over, dus dat ga ik wel eerst natuurlijk opmaken. Hoppata, au, mezelf weer. Een pot doppertjes met worteltjes, omdat we met meer personen zijn, ja, heb ik ook meer nodig. Dus ja. Ho, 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 ho. Zo. En dan nog een blikje mais en een blikje ananas. Klaar toch? En dan heb ik op mijn booster nog een zak met kattengrit. En dat moet ik zo meteen even doorappen naar Willy. Ja, nou die is dan leeg. Ook weer klaar. En ik ga een bakje koffie maken. Want ik heb... en zo, ja, ik heb er al twee bakjes op, vier bakjes op. Zo, straks sta ik te stuiten van de koffie. Ja, kan je dat? Ik heb dat vier bakjes op. Nou, ik kan er nog eentje bij. Ja, toch? Nou, er ligt brood in de magnetron. Dus deze kennen in de vriezer. Die is leeg. Qua brood. Ja. En één. Die wel goed gaan liggen. En die kan daarin. Zo. En dat moet ik opruimen. Nou, dat doe ik zo even allemaal. Nee, ik heb al een rekeningnummer. Maar die krijgen jullie niet te weten. Want dat mogen jullie niet weten. Ook is er al wat geld overgeheveld. En ik moet straks verder proberen om het over te hevelen. Ja. Poep, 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 poep. En er is telefoon geweest. Er is ingesproken. En ik heb het vermoeden dat het Mary is. En waarom? Omdat ze ook al in de WhatsApp had ingesproken. En dat heb ik al afgeluisterd, maar ik heb niet gereageerd. Want ik heb er even geen belang bij. Nee, ik heb momenteel genoeg aan mezelf. Want kijk, dan moet ik dat ook nog doen. Ja.
Ik moet eerst de vaatwasser leeghalen voordat ik dat erin kan doen. Ja, kan je dat? Nou, nee, nou nu wel. Ja. Jeetje, Mina, echt. Een pijn in mijn rug. Maar ik ben wel blij. Heel blij. Het gaat als een trein met het overhevelen allemaal. Ik weet ongeveer hoe ik het moet doen. Dus, en ik had al geld gelukkig opgenomen om boodschappen te doen. Nog bij de Rabo en dan moet de Rabo alles overhevelen naar de regio. Moeten jullie ook gaan doen. Waarom? De doodeenvoudige reden. De Rabobank is van het World Economisch Forum, oftewel afkorting WEF, Willem Eduard Ferdinand. Ja, daar is het van. En daar wil je niet mee te maken hebben, want dat zijn lui die alles geautomatiseerd willen hebben en alles onder controle willen hebben, alles wil weten waar jij je geld aan uit gaat geven of wilt geven of moet geven, wil zij onder controle houden. Geef jij te veel geld uit, dan wordt er op een knopje gedrukt of zoiets en op stop gezet. En dan mag je niet eerder geld weer opnemen dan het weer open wordt gezet. Ja, nou dat wil je niet. Het is jouw geld. Alleen nog voor jou. En jij maakt uit hoe je het opmaakt, waaraan je het opmaakt, etc. Ja. Als je je geld niet gebruikt om te eten of wat dan ook, maar aan drank, dat moet jij uitmaken en niet het zootje daar aan de, in die stad met ook DH, Den Haag dus. Gaat hun niks aan. En dat willen ze wel hebben. Ze willen die controle over jou hebben. Nee, je hebt je eigen controle. Jij moet het zelf bepalen en niet een ander. Je bent eens een keer jarig, nou, wil je even een keertje uitpakken, gebak in huis, drank in huis, chippy in huis, dat in huis. Kan je het niet doen, omdat hun de controle hebben. Ah, foute boel. Ga daar weg. Neem de regiobank. Ideaal. Ze zijn niet bij het WEF. Ze zijn nog heel erg lief, vriendelijk, hartelijk, koffie erbij. In een kopje, niet een papieren beker waar het vergif in zit. Nee, gewoon in een kopje. Waar vind je dat tegenwoordig nog? Nergens. Nee. Dus ja, als ik weer naar de kapper ga ook, dan neem ik wel een eigen kopje of zoiets mee. En dan kunnen ze daar de koffie voor me in doen. Ja, helemaal goed. Moeten jullie ook gaan doen. Gewoon je eigen beker of kopje meenemen die onder zo'n apparaat kan. Waar die koffie of thee of wat dan ook uitkomt. En dan klaar. Zo simpel. Zelf meenemen en niet van die karton of plastic bekers. Want het smelt. In de kartonnen beker zit ook een beetje plastic. Dat plastic smelt. Komt in jouw drinken. Komt in jouw lijf. Je wilt geen plastic in je lijf hebben, toch? Nee. En zo is het met meerdere dingen, hoor. Word attent. Word wakker. Blijf wakker. Verdiep je erin. Doe het niet. Nou ja, dan ben je... Of, en je slaapt niet meer. Dan blijf je een halve slaper in mijn ogen dan weer. Ik zeg het even allemaal op mijn manier. Maar je moet je er eigenlijk keer op keer erin verdiepen. Ja. Dan komt het helemaal goed. Ja, en nou gewoon volgorde moet. Vecht er tegen. Zo simpel. Maar oké, lieve vrienden, ik ga een bakje koffie maken en een gebakje erbij en de troep opruimen en de vaatwasser leeg halen en de vaatwasser weer vullen. Moet gedaan worden. Een ander doet het niet voor me. Nee. Ja, er zijn wel mensen die het zouden willen, maar die weten niet hoe ik het moet hebben in die vaatwasser. Dus ja, gaat het hem even niet worden. Maar ik zeg nu, lieve vrienden, geniet van alles wat we jullie nog gaan doen vandaag. En we zien elkaar later. En voor straks trouwens, smakelijk eten. Bon appétit en een hele fijne, liefdevolle avond. Tot later. Doei doei. Ja, lieve vrienden, die dame die zit al klaar. En die ligt nog. Maar wat gaan we doen? Loopie doen, hè? Gaan we lopen? Gaan we lopen? Jij, schat.
En daarna gaan we naar bedje toe. Ja, maar we gaan eerst even lopen. Ja, de telefoon ligt al klaar op mijn wandel-app. Dus en mijn lampjes leggen klaar. Dus, want die hebben aan de lade gelegen. Die, dat is mijn guardian angel die op mijn schouder altijd zit. Dat hoort deze erbij. Dat is het magneet. En die gaat aan mijn rollator. Ja. Dus dubbel verlichting. En dat kan je beter hebben dan dat je helemaal in het zwart of donkere kleding aan hebt. Ja. Dus komt helemaal goed. Ja, zeker te weten komt het goed. Dus wij gaan lekker even de nachtelijke uurtjes in en daarna lekker naar bed. Dus ik zeg lieve vrienden, welterusten, slaap lekker met mooie dromen. Uiteraard allemaal gezond uit je bed zien te komen. En ja, wie weet wat de dag ons morgen brengen gaat. Ik weet het niet, misschien dat jullie het weten. Maar ik weet het niet dan enkel dat morgenmiddag na ene Willy komt. Maar ook komt morgen weer onze Marcel met Daniëlle. Dus ja, dan gaan we die eten weer hier. En dan, nou ja, ik zou, hoe heet dat nou, kapucijnenschotel gaan eten. Maar dat verkopen ze niet meer kant en klaar. Dus ja, wordt het pokebol. Nou ja, dat is wel zo lekker en wel zo gezond. Voor de rest wens ik jullie allemaal welterusten en graag tot morgen. Doei doei!